Ja, een heel goede middag dames en heren. We zijn voor een nieuwe reeks van Xavier ontmoet op pad en deze keer gaan we langs bij directeuren, ondernemers, managers over hoe zij de coronajaren 2020 en 2021 aan het doorkomen zijn. Zowel zakelijk als privé. En we beginnen bij marketingondernemer Paul Denu hier in Bunde. Paul, allereerst hartelijk dank dat we bij jou langs mogen komen. Hoe was voor jou het jaar 2020 als ondernemer van Morris & Company? Zo. Om maar eens even met een makkelijke vraag te beginnen. Ik heb 2020 maar getypeerd, dat zeg ik ook wel tegen de mensen bij ons, als een leerzaam jaar. Leerzaam is positief. Ja. Als ik terugkijk kan ik het positief zien. We hebben natuurlijk, niemand had dit kunnen zien aankomen. Ik als ondernemer heb dat ook niet geleerd hoe je in deze situaties moet omgaan. Nee. En toen die corona crisis begon, dachten wij ook al een paar weken het zal wel goed gaan. Het waait wel over, maar dat deed het niet. Nee. Ook wij hebben moeten ingrijpen, ook wij zijn in paniek geweest, ook ik ben in paniek geweest. En eigenlijk zeiden we tegen elkaar van god, als we ons bedrijf nog maar hebben, na die crisis. En ik vertelde tegen de mensen altijd, ik zeg mensen, we gaan een storm in met een boot, we hebben hem goed bewapend, en maar we weten niet wanneer die storm eigenlijk ophoudt. En zolang we maar geen water maken, maar dat deed je toch op een gegeven moment toch, want die storm die deed eigenlijk, die bleef maar volhouden. Ja. Dus we hebben ook moeten herorganiseren, reorganiseren. We hebben helaas ook van mensen afscheid moeten nemen, hergroepeerd. Maar gek genoeg begin je ook daar een bepaalde kracht door te voelen. Hè? Door te denken van, ja wat nu dan? Wat doe ik goed? Wat zou ik anders kunnen doen? Wat heb ik ervan geleerd? Wij zijn 7 jaar onderweg, 7 jaar keihard gegroeid. 2013 ben je begonnen? 2013 ben ik begonnen. Ik had nooit gedacht dat ik hier in 2021 zou zeggen dat ik met 50 man en 3 kantoren en wie weet wat er allemaal gaat komen, dat ik daar nou zou staan. Was niet de ambitie of gewoon niet? Nee, we zeggen ook altijd groei is niet onze ambitie, maar als het gebeurt dan vinden we dat prima. Ja. En elke keer als we wat doen, zoals nou ook eind van 2020, kregen we de mogelijkheid, we waren uit de crisis gekomen, we waren weer gezond. Kregen we de mogelijkheid om een 3e kantoor te openen in Nijmegen, waar we .com hebben overgenomen, een prachtig creatief bureau. Een van de topspelers in die regio met prachtige klanten. Ja, dan pak je ook zo'n kans, daar ben je ook weer ondernemer voor. En dat typeert ons ook weer, dat we zeggen, ja, we hebben natuurlijk wel een heftig jaar gehad. We hebben veel geleerd, maar we zijn wel Morris, hè, dus we gaan er wel voor. En, dus je dacht toen niet van, het zijn woelige maanden geweest, laten we maar even een pas op de plaats nemen. Nee, als de kans zich voordoet. Ja, eerlijk gezegd je gaat wel even rekenen met... Je gaat wel rekenen en ik heb wat adviseurs en mensen om je heen, maar als ondernemer ook in deze fase heb ik me ook gewoon echt laten begeleiden. Ik heb ze nooit meegemaakt. Nee. En ik had ook angst. Dus ik heb mensen om me heen zitten, ook mede-aandeelhouders die me goed geholpen hebben en gesteund hebben. Gezegd van, goh, weet je Paul, dit is een goede case, doe het, pak het. En dat hebben we gedaan. Want zeker in die eerste maanden kwam de klap hard binnen in de marketingsector. Meteen budgetten werden bevroren, of hoe moeten we dat zien? Ja, wat je zag gebeuren is eigenlijk dat de grotere bedrijven eigenlijk meteen hun projecten op hold zetten. Ja. En de MKB'ers eigenlijk, waar we gelukkig heel veel van hebben, waar we erg trots, wij noemen dat de local heroes. Ja. Die gingen gewoon op die barricade. Ik vond het ongelooflijk. Die zeiden, ja weet je, kom Paul, het gaat me niet gebeuren. We gaan er tegenaan. En einde van dit jaar zag je het eigenlijk omdraaien. De local heroes, de MKB'ers werden moe. Ook natuurlijk financieel werden ze te hard geraakt. Gelukkig werden de grote partijen gingen weer draaien. Die gingen hun budget weer uitgeven. Dus eigenlijk zag je het weer veranderen. Okay. En nou zie je dat die MKB'ers natuurlijk, zijn zich klaar aan maken, want er is natuurlijk einde aan de licht van de licht aan de tunnel, hè? Ja. Dus je ziet gewoon, en wij ook zo van, het komt eraan, we moeten nog even volhouden met z'n allen, maar als het los gaat, gaat het ook goed los. Ja. Dus als je me vraagt van god, hoe is het vorig jaar geweest, we hebben gewoon enorm veel geleerd. En het gekke is dat de productiviteit hoger ligt. Nou, we allemaal thuis werken dan op de kantoren. Dat is natuurlijk logisch, de afleiding is er minder. De andere kant hebben we ook echt wel issues, want vitaliteit, mensen, je staat 24 uur aan op een dag. Ook mag je tussendoor ga je naar je honden laten of je boodschappen doen, of met de kinderen iets doen. Dat mag je, dat moet ook gewoon. Maar je blijft eigenlijk wel doorgaan. En dat is wel iets wat we proberen onze mensen goed op af te remmen. Want denk eraan, normaal ga je gewoon naar huis en dan is thuis gewoon
thuis. Afgeschakeld. En nou is er geen thuis, want je bent al thuis en je werkt gewoon de hele dag. En daar moeten mensen wel in begeleid worden. En wat we verder hebben gedaan met de club ook, hebben we dat ook gevraagd. En voor wat heb je nou nodig? Dus we hebben wel gepoogd om ook wat leuke dingen online te doen. Dus vorig jaar hadden we een kwartaalbijeenkomst, wat normaal altijd met feest en eten is. Hebben we online gedaan. Toen hadden we bijvoorbeeld Barry's Bingo ingehuurd. Ja, dat was lachen, gieren, brullen wat daar allemaal gebeurde. En in de studio hadden we dat gedaan. We hebben een fitnesscoach ingehuurd die dan ons allemaal tijdens de werktijd vitaal ging maken. Iemand die tips geeft over, nou weet je, hoe kan je nou die dag beter doorkomen met kinderen, met school, met alles erop en eraan. Dus we proberen wel te investeren om mensen wel te binden aan Morris en die cultuur en die energie. En dat geldt trouwens ook voor klanten. Wel mee te krijgen. Want je moet jezelf ook continu natuurlijk opladen, Paul. Want je kunt wel zeggen, ik sta hier positief in en ik heb mede aandeelhouders en vliegen. Maar ja, we zijn ook maar allemaal mensen, we zijn ook een persoon. Maar zoals je in het begin zei, in het begin was je ook bang om het zomaar uit te woorden. Ja, bang ben ik gelukkig niet meer, omdat wij hebben laten zien dat we een stabiel bedrijf zijn, we hebben een goed fundament en we zijn wel voorzichtig, dat is het ook, maar we durven ook wel te investeren, dat zie je met zo'n overname. Maar wel echt wel met beleid en we denken er wel 3 keer over na voordat we wat doen. Verder rest moet je gewoon, je moet durven te blijven dromen als ondernemer, want het biedt ook kansen. Kijk, we zitten wel ook in een economische crisis. Mijn overtuiging is dat dadelijk, als we eruit gaan, dan gaat het ook keihard en dan moet je gewoon erbij zijn. Ja. Dan moet je niet dan pas uit je winterslaap komen, maar dan moet je nu er klaar voor zijn. Nee, je moet niet bezig zijn van god, haal ik nou het maximum, tenminste, dat is mijn visie, het maximale rendement per maand eruit. Ik moet gewoon zeggen, heb ik mijn club betaald, is iedereen allemaal voorzien, is iedereen nog gezond en wel, dat is het allerbelangrijkste natuurlijk. En dan moet je wachten tot het moment gaat komen. Je moet ook niet doorsaneren tot er niks meer is, want dan ben je te laat als het dadelijk weer losgaat. En dat gaat gewoon gebeuren. Ja. Het is geen economische crisis door een bank veroorzaakt, het is gewoon door iets wat we allemaal niet kenden. Maar als het opgelost is, en dat gaat een keer gebeuren, daar is de mensheid gelukkig slim genoeg voor, dan gaat het ook weer sky high. Gaat het ook weer sky high. Ja, en dan moet je als ondernemer zeggen, dat zeggen we wel tegen mijn klanten, ik zeg dan moet je durven nou ook wel wat concessies doen, om dan ook wel, dan moet je er staan. Ja. Er komen ook weer hele 7 goede jaren aan. En dat we een keer een crisis meemaken, het ging ook wel een beetje misschien te goed. Okay. Waar ben je het meest trots op als je op de afgelopen periode terugkijkt? Niet tot 2013, maar de afgelopen kleine jaren zeg maar. Als je zegt, ik vind het toch positief afsluitend, wat vind je dan een trots moment? Wat ik geleerd heb en wat mij het meeste heeft geholpen, we hebben het hier echt met z'n allen gedaan. Ik heb een kernteam, wij zitten in een transitie van ondernemer DGA naar een bedrijf met bedrijfsvoering, met processen, met managers en ga zo maar door. En als ik zie iedereen bij Morris heeft keihard geknokt, is rustig gebleven, heeft het vertrouwen gegeven ook aan mij. Ik zei ook, ik weet het ook niet, maar ik ga wel er alles aan doen. Hard knokken voor jullie. Ja, dat hebben ze ook, dat vertrouwen geven ze ook aan en dat hebben ze ook gevoeld en nog altijd. En mijn kernteam, mijn directie, hoe ik het ook wil noemen, die zijn echt opgestaan. Die zijn de club gaan leiden. Dus ik heb het ook niet helemaal alleen hoeven te doen, we hebben het met z'n allen gedaan. En dat is natuurlijk een beetje een afgezaagde antwoord, maar dat is wel, als je terugkijkt, ben ik daar het meeste trots op. Ja. Dus jouw rol is misschien mede door corona ook versneld veranderd in het bedrijf. Ja, dat moet ook. Dus nou wordt ook niet meer getolereerd dat ik me overal mee bemoei. Nee. Dus nou zeggen ze ook leuk dat je er bent. En ik doe natuurlijk wel mijn dingen, maar het is heel mooi om te zien in deze fase ook van het bedrijf, als we nog verder willen groeien. Dat gaan we doen. Zeggen we altijd, we hebben geen ambitie, maar het gebeurt dan toch. Moet je wel te blijven dromen. Nou, ik moet gewoon lekker blijven dromen en de club zorgt ervoor dat zij op hun manier Morris eigenlijk verder bouwen. En dat hebben wij versneld vorig jaar geleerd. Maar ik hoor veel mensen rondom me, marketing, mijn omzet gaat omlaag, dus ik breng dat marketingbudget maar even naar 0. Anderen hoor je weer zeggen, dat is nu het slechtste wat je kunt doen, want je moet net nu zichtbaar zijn. Maar dat is wel makkelijk gezegd als je geen cashflow hebt. Ja. Wat zeg jij tegen jouw relaties daarin? Dat is lastig hoor. Ik denk, je moet investeren in marketing, kan mogelijk. Nee. Ja. En je moet het boosten, je moet een goede, gezonde bedrijfsvoering hebben en je moet het geld, je kan maar 1 keer uitgeven, je moet hem goed uitgeven. Ik ben wel ook iemand die investeert. Ik zeg, je moet stilvallen is eigenlijk achteruit gaan. Ja. Dat geldt ook voor je markt. Je moet blijven communiceren. En in dit geval is het allerbelangrijkste dat je engagement opzoekt.
Dus onze klanten zijn gebleven, hebben niet afgehaakt, hebben meegebouwd aan Morris, altijd al en nu ook, hebben ons niet in de steek gelaten. En dat komt door je engagement. Ja. Dat geldt voor je mensen en het geldt voor je klanten. Als mensen mij vragen, Paul, moet ik een leadmachine aanzetten? Ja, als je het geld ervoor hebt, met alle plezier. Ja. Zorg dat je houdt wat je hebt en dat je de mensen met iedereen communiceert wat er met je aan de hand is. Wij hebben eerlijk tegen iedereen geroepen van wij weten het ook niet, we hebben het ook lastig. We hebben het ook door een fase heen, dat zijn we niet gewend. Nee. Een eigen start-up, die eigen scale-up die alleen maar groeit en vooruit kijkt. En dan moeten we een keer gaan resetten. Maar daar moet je gewoon eerlijk over zijn. Eerlijk en oprecht ook. Ja, dus engagement, dus investeren in je engagement met je klanten, met je oud-klanten, met je medewerkers. Daar moet je in blijven investeren. En dat doe je door ook te communiceren met ze. Ja. Dus antwoord is ja, je moet er wel wat geld aan uitgeven. Ja. En dan heb jij altijd wel een project wat je kunt opstellen. Liefst via Morris natuurlijk. Oké. Dankjewel voor je tijd, Paul. Dankjewel. Dank je voor je openheid.